een veelgemaakte fout bij spelers is dat ze te ver achter de base zijn gaan staan. Dus het begin, daar begint het vaak mee, al vaak 2 meter achter de base zijn. En als de rally dan begint, dan gaan ze steeds verder naar achteren. Nou, als je goed wil zijn en je wil meedoen op de tour, dan dat betekent dat je tempo moet spelen. En ik kan je 3 tips geven om goed tempo te spelen. De eerste tip is, als je het echt wil trainen, dan moet je jezelf op de base line zetten. Waarom op de base line? Eigenlijk heel simpel. Als je namelijk serveert, dan sta je ook op de base line. En zeker ook een tweede service return, dus als je returneert, dan sta je vaak ook binnen in het veld. Dus het is helemaal niet raar om de rally te beginnen als je allebei op de base line gaat staan. Dus niet 1 meter of 2 meter erachter, maar gewoon erop. De tweede tip die je kan geven, kijk in een rally, op een gegeven moment komt er een tijd dat je wel eens naar achteren wordt gedrukt. Ja, daar is niks mis mee, hè, want dan moet je gewoon gaan verdedigen. De ander die is gewoon even on top of you, hè, dus dan die is aan het winnen. Maar op het moment dat je 1 keer weer een bal diep terugslaat, een bal een diepe tegen de base zijn, de belangrijkste tip is dat je dan niet moet vergeten om weer terug aan te sluiten naar de base line. Daar moet je echt aan denken, zeker als je het niet gewend bent. Dus als je een diepe bal slaat en je bent weer terug in de rally, hup, aansluiten naar de base line. De derde tip is eigenlijk een beetje waar je voor moet opletten. Het moeilijkste is als je echt snel speelt, op tempo speelt, dat is als de bal op je lichaam komt. De meest gemaakte fout is dan dat men naar achteren stapt. Maar dan blijf je nog steeds die bal op je afkomen. Dus dat betekent, dan krijg je een beetje het gevoel dat je heel krap staat te spelen. Wat je moet doen, belangrijke tip, als die bal naar je toe komt, dat je evenwijdig aan de base line opzij stapt. Dus als je namelijk 1 meter opzij stapt, dan kun je gewoon spelen en dan ga je niet naar achteren toe.